Carnavalsfeest kent veel tradities. En sinds kort is een van die tradities officieel immaterieel cultureel erfgoed. Het Bacchusdrieven. Een traditie in Roermond waar ze op Vastelovensdinsdag Bacchus in de roer gooien. En het Vastelovensfeest daarmee ten einde komt. Immaterieel cultureel erfgoed dus. Eerder kreeg bijvoorbeeld het Oud-Limburg Schuttersfeest die status. 2008 gebeurde dat. En het draaksteken in Bezel, een groot openluchtspektakel dat iedere 7 jaar wordt opgevoerd, kreeg die status ook in 2012. En ook de Cramignon-dans, die in een aantal dorpen in Zuid-Limburg tijdens de Bronk wordt gedanst, is immaterieel cultureel erfgoed. Een bijzondere waardering dus, waar ze in Roermond blij mee zijn. Het Bacchusdrieven of verzoepen is volgens sommige theorieën ontstaan in het midden van de 17e eeuw. Hier zien we beelden van deze carnavalstraditie uit de jaren 50. Toen gooiden ze vroeger een ton met een pop in het water in, wat ik begrepen heb. En vanaf die tijd is het eigenlijk altijd zo doorgegaan, behalve een keer de Tweede Wereldoorlog. Is het een keer gestopt. Maar dan is het sinds 1944 eigenlijk niet meer opgehouden. Hoog tijd dus om dit een officieel tintje te geven, dachten ze in Roermond. Ja, ik vond het redelijk belangrijk dat Drieven de erkenning kreeg die het woord recht op heeft. Het is een ongelooflijk historisch gebroek hier in Remuin. Waar dat heel lang terug gaat, nog verder dan de Bacchusclub. En vooral ook naar de gemeente en naar buiten toe, dat we echt kunnen uitdragen dat dit belangrijk is voor de identiteit van Remuin. Een voordeel van de erkenning is volgens de Bacchusclub dat de traditie zo vrijwel zeker behouden blijft. Het is geen garantie, maar elke gemeente heeft ook een putje voor erfgoed en daar hoort dit ook bij. En de Bacchusclub zelf neemt inmiddels ook een bijzondere plek in de Roermondse vastelovend. We zijn natuurlijk niet een vereniging zoals de traditionele vastelovensvereniging hier in Remuin omstreken. Maar we zijn een beetje de qua jongens van de stad. We gaan altijd naar het randje hier, een beetje lol trappen. Ja, dat is eigenlijk de Bacchusclub. We hebben een Bacchus, zoals bij de andere verenigingen de Prins hebben, de god van de drank. De club viert dit jaar het 7 keer 11-jarig bestaan. En zeker met de erkenning voor het Bacchusdrieven op zak is het vertrouwen voor de toekomst groot. De aanwas van onroet, dat komt vanzelf. Zeker de jeugd die vindt het chic. Ja, we hebben niet echt protocol en we kunnen een beetje lekker ons ding doen. En dat gaat al jaren zo en nog steeds met succes.